Gerrit Lemmens plantsoen. Open koffie in evenementenhal. Het is vandaag 23 april, dit is het Pelemaasjournaal. Vanochtend werd de Engelse tuin bij het gemeentehuis in Venray officieel geopend. Zeker 100 geïnteresseerden waren aanwezig bij de opening. Ook het college van B&W was vanochtend in de tuin om deze te bewonderen. De Engelse tuin is sinds oktober flink opgeknapt. Er is zitgelegenheid geregeld en er is een beeldentuin ingericht met onder andere werk van Jules Baltussen en Martin Ooyenk. Tot nu toe is de tuin alleen tijdens kantooruren toegankelijk. Vanaf aankomend weekend is de tuin ook in het weekend geopend. Vrijdag 24 mei wordt in Veltum het Gerrit Lemmens plantsoen onthuld. Het is een initiatief van de voormalige partij Lokaal Actief. Het plantsoen is een eerbetoon aan de op 26 augustus 2008 plotseling overleden politicus Lemmens. Gerrit was jarenlang politiek actief bij Lokaal Actief en heeft zich ingezet voor de gemeenschap. Helaas was het te laat om deze verdiensten met een onderscheiding te erkennen. Nou, Gerrit heeft 22 jaar in de politiek gezeten. Toen hij dus raadslid was, kon hij geen onderscheiding krijgen. Dat krijg je in principe op het moment dat je afscheid neemt van de politiek. Dan krijg je een lintje. Helaas is hij ons ontvallen en daardoor kon hij dus geen lintje krijgen. Toen hebben wij gedacht, hoe kunnen wij Gerrit nu eren? Toen zijn wij op een idee gekomen van een straatnaamgeving of iets dergelijks. En daar hebben wij een gesprek met Jos Waals voor aangevraagd vanuit de fractie. En dat heeft een tijdje gekeken van ja, waar kunnen we dat doen. En dat zou dan bij voorkeur in de wijk Veltum zijn, omdat hij daar heel lang heeft gewoond. Alleen in Veltum kwamen geen nieuwe straten meer bij. Dus vandaar dat het idee ontstaan is om een plantsoen naar hem te vernoemen. Voor de oud-leden van Lokaal Actief was het een grote schok toen zij te horen kregen dat Gerrit was overleden. De fractie had grote waardering voor het raadslid. Ik vond hem een hele aimabele man. Hij was gewoon, laagdrempelig, hij was goed benaderbaar. En ik vond het een echte leuke man. Gerrit was een hele warme persoonlijkheid die heel erg betrokken was bij de Venrayse samenleving en haar burgers. Het Gerrit Lemmens plantsoen ligt bij de Veltumse kapel en is te zien vanaf de Langstraat. In het perkje worden een aantal dingen speciaal hiervoor geplaatst. Er komt een bankje te staan en daarbij wordt er een tulpenboom geplant. Waarom die tulpenboom? Dat was een boom waar hij heel veel van hield. Vrijdag 24 mei rond 4 uur 's middags wordt het Gerrit Lemmens plantsoen officieel geopend door burgemeester Hans Gielissen. Samen met de leden van de voormalige partij, familieleden en andere geïnteresseerden wordt het naambord dan onthuld. Op Koninginnedag is de toren van de Grote Kerk in Venray van 11 tot 4 uur 's middags geopend voor het publiek. Tijdens het beklimmen van de toren kan de tentoonstelling Glas en Lood in Venray worden bekeken. Deskundige torengidsen vertellen de deelnemers allerlei details over de toren en het carillon, dat ruim 50 klokken telt. De kaartverkoop start vanaf 10:30 's ochtends in het portaal van de Kerktoren aan het Gommertsplein. In de evenementenhal Venray werd vanochtend voor de 4e keer een open koffie regionaal georganiseerd. Dit is een initiatief van Open Koffie Venray en Open Koffie Horst. Open Koffie Venray wordt maandelijks in Hotel Asteria gehouden. In Horst wordt het in het Parkhotel georganiseerd. De oprichters van deze maandelijkse bijeenkomsten kwamen op het idee om zich 1 keer per jaar samen te voegen. Vanuit onze branche zeg maar, komen we elkaar regelmatig tegen. En Twan heeft de Open Koffie in oktober 2010 opgezet en wij in november 2010. Ja, we bezoeken elkaars Open Koffie ook regelmatig. En vandaar dat op een gegeven moment heb ik gezegd van kunnen we niet iets voor de regio doen. En van daaruit is de Open Koffie regionaal ontstaan. De Open Koffie in de evenementenhal wordt mogelijk gemaakt door de ondernemersvakdagen. Het fenomeen Open Koffie is overkomen waaien vanuit Engeland. Het is een manier voor de ondernemers om elkaar geregeld te ontmoeten.
Nou goed, je leert vaak mensen kennen die achter de bedrijven zitten. Je loopt bij een bedrijf binnen en dan denk je van, goh, dan weet je helemaal niet wie erachter zit bij een open koffie. Dan zit je gewoon aan tafel, drink je een bakje koffie en dan is het vaak van, joh, ben jij dat? Of noem maar op. En zo krijg je toch je netwerk breid je zo behoorlijk uit. Dus je weet ook op een gegeven moment je mensen te vinden in je eigen regio die het werk doen wat jij zoekt. Vanochtend gaf Paul van Montvoort, ondernemer van het jaar 2004, een speech over kansen voor ondernemers op dit moment. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is een uitzending van de Regio van de Smaak. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het op wat motregen na droog. Morgen overdag zijn er wolkenvelden, maar ook opklaringen. Het wordt aangenaam warm met een maximum van 21 graden. Dankjewel voor het kijken en graag tot morgen.